Welkom terug bij Henkies Papiamento. Vandaag ga ik jullie leren tellen in het papiaments. Laten we beginnen. 0, 0, un of uno, un of uno, dos, dos, tres, tres, quatro, quatro, cinco, cinco, seis, seis, sete, sete, ocho, ocho, nueve, nueve, 10, 10. Het is heel simpel om verder te gaan met tellen na een tiental. Je moet het tiental benoemen, gevolgd door 1 tot en met 9. Kijk maar. 10, 10, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 22, 22. En nu ga ik de tientallen in het papiaments benoemen. We beginnen met 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100. Heb je ook al gemerkt dat je de getallen aan elkaar vastschrijft? Dat doe je met alle getallen tot en met 1000. Oké, om verder te tellen vanaf het tiental 30, 30 dus, verander de A in I, wat N betekent. Kijk maar. Geen 33, maar 33. 33. 44, 44. 55, 55. 66, 66. 77, 77. 88, 88. 99, 99. Als je nu na 100 wil verder tellen, plak je T achter het honderdtal. Kijk maar. 101, 101, 199, 199. 200, 200, 202, 202,
Dankjewel voor het kijken en vergeet niet te abonneren op het kanaal en like de video's. Ayo!